Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Mis wat de voet erin, hoe de ranen van de krater. Mis wat de voet erin, hoe de ranen van de vrouw. Mis wat de voet erin, hoe de ranen. Goeie en welkom bij Noordwien. Joert weg vanuit het café, maar in je gast hier aan de tafel. En dat is een bezige bij, dat kan ik je wel vertellen. Want ze zongt graag, maar ze mij graag bemoeien met producties. Is net alleen een productieleider, maar ook artistiek leider wel. Doet wel regie. Ze zongt in koren, in een groep. Volk, daar zag ik nog wel even trok in. En dan gaan ze mij maken met een prachtige vaststelling die ze eigenlijk zelf helemaal verzonnen had. En dat wie XCC's broest, maar dat wie broest alleen daar. Broest. Ja, broest, ja. Broest, maar OE, hè? Ja, een broest, dan wie het een een dakje wist, toch? Denk het haast al, Ja. ja. Dus een broest. Ja. De stem van Alinda Talsma. Joert, mijn gast. We draaien aan het begin even Nienke Laverman. Ik begin even voor met die plaat. Ja. Wat een noemer, hè? En wat een artiest, hè? Ja, fantastisch noemer. Ja. En een hele goede artiest, ja. Spreekt die Nienke bijzonder aan? Nou, net heel specifiek. Ik ben net echt iemand die het iemand of in een band of in een ding leuk vindt. Maar ik vind deze plaat gewoon, ik weet net hoe ik het benemen moet, maar ja, fantastisch. Dat blijft zo hingen. De muziek, hoe het in elkaar zit, maar de tekst. Het is heel intrigerend, vind ik. Ja. Heel mooi. En het keer met haar Sietse prukspan, om het zo maar zo te drukken. Dit doen ze ook al jaren, hè? Dat horen ze heel knap vol wat dat betreft. Ja, zeker. Ja. Ik vind dat heel knap. Ik had er wel een grote bewondering voor. Ja, ik. Ja. Leuk dat is het best. Simpele vraag, hoe is het? Ja, best. Ja. Haast alle mensen die ik aan de tafel krijgen, het explodeert na de pandemie. Ik had smoor drokker, nou, muzikanten haar, mensen uit de theaterwereld. Het is allemaal energie. Ja, Hoe ervaarst u dat? Ja, eigenlijk ik wel. Ja. Ik moet zeggen, ik heb wel stiekem genoten van nee, net van de corona-pandemie, maar van de rust, ja. En dat is natuurlijk gek, want dat kan je zelf creëren als dat was. Alleen als dan dwongen was om reis te nemen in deze omstandigheden, waar dus echt niks aan de wank is, ja, dan komt je erachter dat het eigenlijk misschien wel altijd wat te volle hooi op varken neemt. Nou, en ik had me eigenlijk heel goed vermakken in die tijd. Door niks te doen? Of? Ja, ik ken heel goed niks van. Ja, of niks van. Ja, ik ken dan weet ik volop puzzelen en twaalf ziekje, nou dat soort dingen. Helemaal op een CD en alleen maar staren naar de CD. Nee, dat is net. Nee. Te drukke hollen daarvoor. Maar nee, dat had mij wel voldiend. Ik had in die tijd ik wel nog weer heel bot nooit dacht, ja, wat wil ik nou eigenlijk? Want ik hier daarvoor eigenlijk, voordat de pandemie begon, besluiten, ik wil meer artistiek doen. Daar lag toch, ja, mijn passie, dat is mijn passie, dat wil ik graag. En dus dat hier ik in het zin, maar ja, toen kwam de pandemie. Dus toen moest ik dat idee toch even inleveren. Ja? Verplichte sabbatical, hard. Ja, nou, net erg, ja. Ik ben er goed uitkomen. Nou, het valt me op dat de meeste mensen die ik nou interviewd had, dat die stiekem al eens zeggen, het vind wel even lekker. Ja. Eigenlijk exact het verhaal was toen net matten. Ja. Een soort horizon die begon te vervagen, maar we wisten echt net hoe lang het door is. Klopt. Nee. En aan de ene kant het dramatische, want het gaat heel product kapot. Nou, ja. De culturele wereld. Ja, nou ja, dat is het nadeel daarvan. Ik werk in theater De Koornbeurs in Frencher. Maar ik ben natuurlijk belutsen bij allerlei concerten of producties. En dan merk je wel dat het van mensen moeilijk is om de waarom te vinden. Of moeilijk, maar die hebben waarschijnlijk hetzelfde als wat ik heb. Of oormeisjes die hier aan de tafel zitten. Opstartproblemen. Ja, dat je erachter komt binnen. Het is dus eigenlijk wel heel lekker. Ik hoef net meer overal heen. Maar ik merk nou ik wel dat
ja, als ik er dan toch weer naar tag in, daar word ik heel gelukkig van. En dat is even, ja, meestal denk ik weer wennen om dat het je weer ken. En dat de dwarren weer hier binnen, dat er hele mooie dingen maken worden. En ja, dat het thuis op een bank lekker is, maar toch, nou ja. Zo'n ik zeg het heel voorzichtig, er stiekem toch wat van leert haar dus. Ik hoop het wel eigenlijk. De eerste teleurstelling eigenlijk al iets van ja, we hebben toch een soort sfeer van nou gaat het oors. En net alleen ten opzichte van theater, maar vleen en milieu. Ja. We gaan oors werkje en Ja. the world is changing. Nou ja, dat weer redelijk voorspelbaar dat natuurlijk al je net uitkomen zoer, denk ik dan. Ja, denk ik. Maar Nou ja, het is wel een, ja, er is wel wat gebeurd. Ik in de hol van meesken. Bewustwording, denk ik. En het is toch ja, de ratrace waar we eigenlijk al hier best wel in leven. zelfs in Friesland, maar al Ja, die ik nuchtere tuurlijk, mensen ja, zogenaamd, hè? zelfs. Dat is, ja, ik hier, ja. Ik moet zeggen dat ik zelf, ik had zien jullie wel een flinke burn-out hoorn. En vanuit toen had ik het wel oors dien. Dus ja, daar had ik al wel van geleerd. Maar ja, het bleef, ja, je bleef, ja, je moet er altijd die balans weer vinden. Van, ja, wat pak ik wel aan en wat ging ik wel aan en wat ging ik niet aan. Ja. Dan zit ook zeker in de culturele wereld, het is vaak projectmatig. Ja. Een 10 zo'n project, maar het vol gas aan. Ja. Ontkomst natuurlijk ook net hoor. Dus dat is ingewikkeld om daar weer een verhouding, maar misschien net de volle projecten tegelijk. Ja. Misschien dat het truc was. Hele goeie. Ja, dat is de kunst. Maar dat is het gekke ervan. Ondanks dat je dat wist, gebeurt het gewoon soms. Krijg je toch weer een telefoon. Ja, het ken wel. Oh ja, ik ken het aan. Dan wordt het dan misschien even heel druk. Nou ja, en dan neemt het on of net. Maar en dan. Allee, Ja, het is inderdaad heel leuk. Of het verzint het goed. En of het is leuk en het verzint het goed. Nou ja, dat is het mooiste natuurlijk. Maar ja, dat is altijd die balans. En het is inderdaad, de projectmatig werken is altijd dit. Ja, het gaat altijd op en del. Nou ja, in het geval zeker van theaters, er komt het première hoor. Ja. En dan zit de spanning op. Ja, En dan moet er nog 20 dingen regelen. ja, precies. En dus is vaak natuurlijk wel aan de productiekant. Hè? Ja, klopt. Heel soort van de productiekant en toch steeds meer artistiek. Maar ik heb ook wel merkt dat, ja, als ik het wel artistiek leider wezen, maar dan is nog steeds heel bot ik belutsen in het productionele. Want alles hing het met elkaar samen. Ja. En dat hingen we mijn broers natuurlijk helemaal, omdat we toen in de fabriek zitten, de staalfabriek, de Mannen van Staal. En ja, dan heeft het geen theater, dus dan moest het creëren, maar snel. Ja, daar komt wel wat patiënt. Nee, eigenlijk nog een hok vol kerels. Ja. Hier ze wat te sturen nog. Ja, heel best. Ja. Ja, maar ik wil, ja, ik weet het net hoe dat zit. Nee, dat ging hartstikke best. Het is natuurlijk een project, hè, het begin en een eind. Dat maakt het ook makkelijker. Als je permanent met een groep werkt, wordt dat ik weer anders. Maar het is ook wel de manier van hoe je met elkaar omgaan. Ik had het project met Dennis Dronkers, die in de muzikale leider. En we hebben heel bot de kaders omheen. Wat we doen. Dit willen we deze scène, dit willen we die scène. En wat we dan van hun vragen van de man, ja, dat we soms nog helemaal niet duidelijk, maar meestal ik wel. En totdat er zoveel uit die groep helst om input, muzikaal en artistiek, ja, krijgt gewoon heel volle dynamiek, ik vanuit de man. En dat vonden ze geweldig. En dat weer, ja, ik heel leuk om te zien en om te doen. En ik denk dat daar toch ik een sfeer creëert die het heel leuk is. Het wie echt heel leuk, maar die groep. En toch ik weer in brokken vanwege die smarge pandemie. Ja, Had hij dat frustreerd? ja, Want er zei zelf al, er bouwt iets op. En ik kan me voorstellen, in zo'n beginfase is het boetseren, een beetje eraf, een beetje erbij. ja, Kerels met heel goed op elkaar letten, wie doet wat. ja. En dan paf, even Ja, iets. ja. Dan weer opnieuw beginnen. Ja, ik zeg toevallig van een week een Facebook-herinnering. Die binnen altijd heel leuk. Vooral omdat je denkt, oh, is het al zo lang lien? Ja, dat we 3 jaar lien dat wij de eerste promo-video opgenomen hebben. Waarin we een oproep dienen van man om auditie te doen. En
ja, toen zou het al spelen in april van dat Den Haag. En ja, dat is het uiteindelijk een periode worden voordat we echt spelen konden. En vorig jaar ben wij in september begonnen te repeteren. En in november wie het Safie Kleer het stik. En toen gingen we nog een paar weken om het terug te repeteren. Ja, en toen moest de stekker eruit. En dat was heel pijnlijk. Dat wie het tevoren al, toen moesten we het ook al 2 keer uitstellen. Ja. Maar dat wie vorig jaar hartstikke vervelend. Heel pijnlijk en heel vol gedoog. Want ja, we hadden alle mensen kaartjes gekocht. We gingen die hal, die mochten we broeken tot en met december. Ja, daar heeft gewoon maar zoveel dingen te maken. Ja, en dan moesten we bedenken, wat doen we nou weer? Hoe doen we het? Wanneer kennen iedereen? Nou, dat, Ja. Dus, Hoe is met dat soort stress om? nou, ik ben wel heel goed in Zo, dan doe je omdenken. even op een bank en dan laat me maar even. Nee, daar heb ik in dat soort dingen eigenlijk net veel les van. Ik ben vrij vlot maar, oké, het is nou eenmaal zo. En hop, we gaan omdenken. Als het net linksom kan, dan gaan we rechtsom. En ja, nee, daar ga ik net werkmatig pensioen kan ik wel heel makkelijk loslitten. En ja, omdenken. Dan maar eens. Ja. Mooi Ja, woord, vind mooi ik wel mooi. Prachtig. We beginnen met muziek, Ta. The Other Side of Sea wil ik draaien. Tenminste, dat stiep op die listje van Heaven. Ja. Why? Ja, eigenlijk, het is natuurlijk sowieso heel lastig. 4 nummers mocht ik onleveren. Ja, het is een horror. Ja, Kill Your Darlings. Dat is in je nek, het zien je nek weer. Dus, ja, klopt. Het is, dus dat vond ik wel heel lastig. En de horrorfjouwer, dat zijn nummers die al heel lang op mijn favoriete lijstje staan. En Heaven heb ik eigenlijk pas sinds kwart ontdekt. En mijn man vindt het ik heel mooi. En het is, ik weet eigenlijk net waarom. Hele mooie melodieën. Ik ben maar nou fan van melodieën. Iets minder van tekst. Tenminste, die herk pas letter vaak. Maar gewoon een heel mooi nummer. En de striekers erbij en alles. Ja, ik hou daar ontzettend van. Die dynamiek van dat het opbouwt en dat het dan een explosie krijgt, zeg maar. Heel mooi. And if you want, you can be free. This book not a train away from me. And take the road ahead. Ja, mooi nummer. Heaven, The Other Side of Sea. Er zit net een hele grote uitlees bij. Maar mijn gast, die wordt al in de Talsma had het eigenlijk die is al lang al in ontdekt. Het is prachtig, mooi sfeervol, hè? Heel mooi. Ja. Wat je leuk voelt, krijgt van leuke vaststellingen, leuke producties. Wanneer je begon staat dat theater of misschien wel muziek leuk te vinden? Wanneer dat jongs af aan al kwam of net? Wanneer begon het leuk? Ja, nou ja, ik kom wel uit een hele muzikale familie. Mijn huid, die had wel zongen, maar ik bij braasband spelen. Mijn broer speelde bij braasband, trombone. En dus met hem had ik altijd wel zongen. En ik, oomkes en tantes en familie. Ja, dus ik had vroeger, ik wil pianoles hangen. Ja. Nou, net dat ik daar zo goed in wie, maar toch. Dat is toch wel handig, die basis. Nou ja, akkoorden en wat precies. En precies. werkt dat? Ja. Dus nee, maar ik kom eigenlijk uit de doenswereld. Ik ben ik heb op ALO zitten een jaar en daarna ben ik naar het SIOS gegaan. En daar heb ik een doensdocentopleiding, die bij Christine Molenmuur. Ja, en zo ben ik steeds meer, ik maak revues in Drachten, meer in de doenswereld te landen komen. Wat wie een droom? Ballet of iets showdans? Ja, ik wil meer van de showdans. Ik net het lichaam van ballet. Nee, maar dan nog is dat wel dromen. Ja, klopt. Ja. Nee, maar doen ze wel helemaal mijn passie. En daar ben ik helemaal in thuis. Maar met een blessure kon dat eigenlijk net langer. En toen had ik op een gegeven moment ben ik begonnen met een koor oprichten. Want jongen vond ik leuk. Ja, en daar ben ik in Grauwen genoeg animo voor. Dus dat was het jongen. Maar dat is redelijk sportief dus? Ja. Of is het nog trouwens? Nee, nou net meer, maar ik ben altijd heel sportief. Ja. Wat is het graag?
Wat die ik graag? Ja, ik heb vroeger altijd ritmische sportgymnastiek die. Dus dat is mijn bal en linten, hoepels en zo. En turnen wat. Dus dat had ik altijd een soort dingen. Wat donsje, de revues. Ja, Dat pakje, glitters, dat Ja. soort dingen. ja, De hele... ja. Net panties, hoge hakken en hoge uitgesneden pakjes. Hoe oud was je toen? Nou, toen wie ik 15 of zo, toen ik helemaal begon. Ja, fantastisch. Met hem of hij het brocht die of zo? Of, Ja, nee, we hier vanuit Grauwe rieden we maar soms maar meerdere meisjes naar Drachten. En repeteren, maandenlang. En dat wie dan doen een chance, jongen, in koor. Of koor, maar. Ja, fantastisch. Gewoon, toen had ik voor het eerst zien hoe zo'n show ik in de koor zit. En wat er bij komt zien. Maar vooral, ja, de sfeer achter de schermen en zo. En wie in de tiert, maar Rins Gratema, die er altijd nog maar. Peter Siebenga, muzikaal leider. En ja, dat weer mijn kennismaking met theater. En dan ik zelf dan achter de schermen. En echt onjagers, hè? Ja, klopt. Ja, ja. Beide wel kerels die altijd fruit zeggen. Ja. En volgens mij Ja. mensen mij niet meer koen, hè? Ja, Ik wel klopt. wat grillig, denk ik. Nou ja, ik wie natuurlijk een puber. Dus dat heb ik zo net mooi gekregen. Nee. Maar Wat de magie van het podium dus. ja, de magie van het podium heb ik toen echt... Maar ooit podiumvrees, hoor. Ik heb altijd podiumvrees. Oh jee. Het klassieke verhaal. Ja, ik ben altijd wel zenuwachtig. Heel bot. Nee, dat net. Maar wel gezond gespannen, zeg maar. Ik ben wel scherp. Als ik optreden moet, dan ben ik echt wel scherp. Ja. Verhoren dat, door de jaren heen. Het wordt alleen maar erger. Serieus? Nee. Nou, valt wel mooi. Als je, Hoe is het? Hoe Ik- je ervaring? Nou, het is ook meer, als je in een koorstier te jongen, dan is dat best wel lekker veilig. Of als ik bij volk maar de contrabas stie en ergens een beetje achterom, dat is heel veilig. Maar ik kom steeds meer erachter dat ik Veske Scrouw leuk vind. En ja, als ik een Veske Scrouw jong, kom ik zelf bij volk, bij de band is dat dan. Ja, en ik had net een hele riante solo-stem. Maar het klinkt ik net onaardig. Dus het is zo dat ik steeds meer wil solo's zong. En ja, dan stiert dus net meer... Dan stiert echt in de picture. En dat vind ik gewoon wel spannend. Ja, Maar ik wel heel erg leuk. Dus, superleuk. ja. Ja, en helemaal als het dan een eigen tekst is bijvoorbeeld... of een eigen veske, de muziek die ik er dan zelf van maken had... en die we dan maar de band helemaal terug ontwikkelen. Dat is natuurlijk fantastisch. Ik nooit dacht dat ik dat koer. Nee, hè? Maar gewoon dwan en we staan op Nederland zelfs bij Liert. Maar een veske van mij, ja, dat is natuurlijk geweldig. Ik nooit dacht. Maar dat vind ik geweldig. En ik had nou krijg een groot project weer afsluiten op mijn werk. En nou... Kornbeurs, hè? Bij de Koornbeurs in Frencher, ja. En dan denk ik van, nou, wat wil ik nou communiceren? En wat inspireert me? Inspiratie is heel belangrijk. En vanuit die kant ben ik nou, denk ik van, wat wil ik nou? Ja, ik had een hele leuke verste baan bij het theater in Frencher. Part-time. Part-time. Dan horen we een roemte om... Ja, rond om dingen ernaast te doen. En het is ontzettend leuk daar. Prachtig leuk theater, heel smoek, leuk team. Dus ik zit helemaal op mijn plak. En daarnaast had ik tijd om andere dingen te doen. Dus dat wat mij inspireert, ja, is toch echt wel de muziek. En muziek maken, creëren, teksten schrijven en gewoon doen. Dus ik had echt iets, ik had tijd om dat te doen. En daar had ik echt heel erg zin in. Maar de band, en ik zit nog in een duo, maar Dennis Dronkers. En, Ja, dat doen wat covers bij, toch? Of- ja, covers, maar ik zelf schreeuwen. Ik een Veske Malier toen inleverd. Ben we net in de live shows komen. Maar vond ik heel leuk om te doen. En dat is, maar Dennis werkt het heel makkelijk samen. Dat bleek bij Broestik wel. Dat heel makkelijk... Creatieve klik. zeg. Ja, creatieve klik inderdaad. Dus dat pakken we nou weer op. We zijn een periode begonnen met ons duo, Dronkers en Alinda. Alleen toen kwam corona. Dus dat het eigenlijk nog stil aan, behalve een paar liedje optredens.
Maar we zijn zeker van doel om dat weer op te pakken. Gaat het bij jou vooral om het dwaan of huisstrak wel een lichte dominee en dat is een verhaal vertellen wordt? Ja. Misschien net een religieus verhaal, ja, Nee. voor kennen. Maar best wel een verteller Ja, dus? ja. You got a Ja. story? Ik heb wel wat te vertellen. Ja. Nou, net hele belangrijke dingen. Ja, wel van mij. Maar ja, eigenlijk we hebben het in het begin van het gesprek. Ik hoor hier de ratrace van de samenleving. Maar wat ik bijvoorbeeld zelf heel lastig vind, is dat mensen heel bot een oordeel hebben. Vaak al heel snel. Of van tevoren al. En daar ken ik net volle mij. Dus ik heb net gauw een oordeel. Althans, soms heb ik het wel, maar dan hoor ik het bij me. En dat is wel mijn verhaal van... Ja, ik vreeg nu wel, waarom gaan mensen dat? En hoe ken dat eventueel oors? Dat ik wat Even dat leer. vertellen. Ja, gewoon, ja, Dat het even niet omgaan. ja, toch eens leer je het dan een veske wat ik schreeuwen heb. En hoort het toch gewoon eens de bek. Dus ik dan, ja, ik vind Laat mij. echt, Ja. ik vind het zo opvallend hoe mensen altijd maar hun mening. Ja, en dan, en dat maar toch vertellen willen. Is het echt slimmer met mij al die social media? Dat Ja. toch een woud Ja, van meningen daar staat. giet het veske toch eens leef ik hoor. Dat is natuurlijk hashtag Doe eens lief hè, van de overheidscampagne toen. Dat is verschrikkelijk. Ja. Het is echt beschamend gewoon hoe mensen reageren op hele simpele dingen. Op mooie dingen die bijvoorbeeld op Facebook zetten. Daar werd dan echt klote reacties ondersteund. Ik denk, allemachtig jongens. Waarom in godsnaam? Ja. Het zei natuurlijk iets hoe de mensen die dat daar deel zetten. Dat weten we al. Ja. Alleen nog, je bent gewoon zo kwetsbaar. Iedereen. Ik heb 2 benen van Santje en 15. En dat gaat hartstikke top. Die hebben een mooi leven en een mooi sociaal leven. Maar je denkt ik wel eens, van mezelf, maar van iedereen van... Ja, er hoeft maar dit te gebeuren. En het stiert op sociale media. Ja. En iemand wordt afbrutsen daar toch. Ja, daar hou je het alles van vast. Ja. Vind ik zo zonde. Zit er in dat opzicht een groot verschil nog tussen Friesland en de Rijnstad? Hast je het idee? Of is dat hier ook al eigenlijk ook nog gewoon? Ja, dat weet ik niet, want ik Want ik ben eerlijk gezegd als programmamaker bij de omroep. Hè? Als ja, ik het vergelijk met hoe dat soms bij de Hilversums omroep, Ja. dan ervaar ik nog wel een groot verschil. ja, ik denk het wel. Maar ja, ik weet je net in de Randstad. Nee, maar ik hey, net dan zo is er weer mooi, zo'n maar- rel en dan weer een hype en dan staat Ja, zo'n ik discjockey denk- weer centraal. Die Ja. echt helemaal de bullig vol school. Ja, vreselijk. En dan Ja. denk ik, weer in altijd wat achter. Zou dit nou aan in Friesland wel extra gaan? Ja, ik hoop het net. Ik weet net, ik heb toch wel de indruk... Ik hoop eigenlijk Wat hoop je dat Friesen over het algemeen best wel... Ja, wat dat ik voor mensen wijzen mij, want Ja, er zijn alle verschillende precies. hoedanigheden. Maar dat we wel wat milder binnen, maar ik hem gewoon wel even... misschien een beetje fatsoenlijker. Ja, fatsoenlijk, maar ik gewoon even wachten. Je Inderdaad, moet het alles maar die oké mening. vinden. Maar de manier Nee, waarop je ik het vind zegt. het alles oké, maar dat hoef ik dan net met die te zitten. Nee, maar ik hoor ook van een discussie. Maar Ja, prima, dan hoef je- zeker. hoef je de Ja. mensen net voor te skellen. Nee, Nou, dan deel ik die hoop dat het soort u's voorbij gaat, denk ik. Ik weet het net. Ik ben zo... ik weet het net. Nee. Ik hoop het. Mocht het oerkomen, mocht je skeld konanades op social media. Ik mag nog altijd doen, doe maar. Denk ik. Er zit het knop op je tv, dus gelukkig zit ik een knop op je Ken ik gewoon smartphone. nu dan. Ja, en op de computer. Maar het ontrainen wel haast net natuurlijk, als je het middelpunt binnen. Maar één ding er al, dit wel, en wij staan even nu te lezen waarom. Muziek. Maar dat is wel helend, toch, of net? Is muziek voor jou een helend iets? Nou, net per se. Nee? Als je thuis komt, rot je gewoon even een plaat op? Of haast stilte nedig? Ja. Ja. Maar eigenlijk broek ik muziek meer als ik me goed viel. Grappig genoeg. Nou, ja. veel goed. Ja. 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 We draaien een prachtig mooie live-opname, dus ik voeg er even bij. Ibrahim Malouf, Ja Halla, live in Paris. En waarom? Dat vertelt Alinda Hazes. Terug applaus, vind ik persoonlijk, van het grote publiek daar in Parijs bij dit optreden van Ibrahim Malouf.
Ja, la, hiet het noemen. Het is dus een live-opname. Piekenvel, krijg alvast al iets stukje. Ja. Het steen als het erbij zit. Hè? Ja, jongen, ja. Nou, dat hoop ik ooit nog eens te dwan. Ja, was dit nog wel eens live zien? Ja, dit wil ik wel live zien. Ja, ik denk dat dat te gek is. Als kijk eens kijken, als te gast, die wordt Alinda Talsma actief in de muziek, in de theaterwereld. Werkt het zelfs ook bij het theater in Frenchier. Altijd druk in de holle met het plannen en uitwerken van ideeën. Dus is dus een beetje door Sijsel. Ik ben vooral, ik wil artistiek, wil ik dwaande. Maar horen we de lijn vanuit Broest. Wordt wat trots, hè? Dat kwam wel uit in brein, hè? Ja, klopt. Hoe je dat ontwikkelen eigenlijk? Ja, dat is weer heel ingewikkeld. Een enorme stuiterpartij in die hol Ja, van mij. nou ja, wist het wie een beetje de kip of het ei. Want het plan wie we maken een muziektheatervoorstelling mijn man. En daar kwam dat wij. En dat uit mijn holle, ja. precies. En de ingrediënten wie een a Wat is dat, cappella mijn man zang dan? en percussie. Ja. Ik onderbreek. Waarom moest wat mijn man was? Ja, omdat ik ben werkzaam als koorregisseur. Dus ik protte workshops zo'n koren. En dan valt me altijd op dat de man, die wil er wat achterom zetten. Want die, ik weet net waarom eigenlijk, maar die verdwijnen wat. En bovendien ben er vaak al net zo volle man bij koren. Dus Nee, vooral binnen in meerderheid, ja. En ik dacht echt van, nou jongens, wat zonde. Want, die man, die kennen ze volle. En ik weet gewoon, je weet er is natuurlijk al je talent in Noord-Nederland. En we hebben wel een koortraditie, hè? Dus, ja, we hebben een koortraditie. Er binnen enorm volle koren in Friesland. Dan heb ik ooit eens voor de Friesland Post een artikel schreeuwen. En dan heb ik onderzoek die van hoeveel koren binnen, hoe werkt dat? Ja, mega volle. Ja, we hadden dat door de fanfares en de Havabra. Ja, nee, koorwereld. Koren, net, hè? Echt heel volle. Ja, en dus ook heel volle malen in koren. Maar goed, wel in de minderheid. Maar ik hier zoiets van, daar wil ik wat mee doen. En ik heb natuurlijk een tijd lang My Basics werken. Ik was bij Noorderwien West. Ik die het management van hun in Nederland. Het is een Deense a cappella band. Bestaat uit 6 professionele zangers. Is die nog? Nee, die binnen stoppen trijwieling. Wat? 4-wieling. Oh ja. En dat wie ik wel een inspiratie. Dat ik denk van als dan mooie stemmen hast. Een mooie koor alleen nog al. Mooie stemmen, dat kan je volgen met wat. Het is zo mooi geloed, het is zo warm. En dus ik vanuit die ervaring en vanuit het idee van, jeetje, we moeten een podium creëren van mannen die het jongen kennen, die het muzikaal binnen, die het theatraal binnen. En zo hebben wij dat oppakt. En het creëren van de vaststelling, dat weer dus dat kip-en-ei verhaal van waar beginnen we dan maar? Want wij hebben ik heb uzelf opleiding, of maar Dennis eigenlijk, van we doen een vaststelling zonder woorden. Want net dat ik woorden onbelangrijk vind, maar ik vind het wel eens wat overschat. Dus ik voer de kracht in de muziek lezen. Energie. Ja. Hoe kerst maar muziek nou emotie onjan? Dus muziek en theatrale dingen. Hoe kerst dan de emotie onjan? Ja, dat is ontzettend complex. Daar kwamen we wel heel gauw achter. Want we hebben ook wel echt onderzoek van we beginnen we nou maar, scène in, beginnen we nou maar iets muzikaals of een verhaallijn en hoe. Nou, dus dat hebben we eigenlijk wat, organisch is het ontstaan steeds. En dat weer heel ingewikkeld, maar ik ontzettend leuk. En dan merk je dus, ik had toen heel bot merken wat er in me zit. En dat mag er wezen, dat mag eruit komen. Ik heb wel eens, ik maak het soms heel ingewikkeld in mijn leven. En voor mezelf, in mijn holle. En altijd een druk en ingewikkeld. En je was verbonden. Ach, jongen, het echt drama. Drama queen, zie ik dan wel eens. Ja, een soort drama queen. Nou, ja, misschien wel. Ja, ik weet het net. Ik denk het wel. Maar als ik dan artistiek bezig ben, en ik had het bij Broest heel bot hangen, heel complex om te maken, omdat we geen wuttenbroeken mochten, omdat er geen script wie, er wie niks. We hebben alleen nog 12 malen en scènes, ideeën en muzikale lijnen. Ja, en dan blijkt dus dat er zoveel in zit.
En dat komt eruit. En dat vond ik geweldig. Ja, alleen ik liep mij in het begin ik wel heel dreig. Want toen eerst de mannen verstaal, dat is een officieel bedrijf. Dus er moest mij een goed verhaal komen. Ja, ja, Daar reed hij van Buurg om. ja, Daar moest ik mij een goed verhaal om komen, ja, denk ik. ja. Vervolgens moest nog een groep Mali spreken. Ja. Leuk dat je mij door, leuk dat je me op Ja, jongen ja, af. ja, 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 Nou, maar er is geen script. Er is geen tekst. Nee, maar Hoe haast al die mensen van locatie tot deelnemers? Ja, nou, als je Hoe had dat idee gebracht? Kees van Burg is wel een belangrijke gesprekspartner geweest in uw hartstikke team van uw strijden. Maar die eerste boodschap is vrij vaag. Dus. Ja, We nou gaan wel ja, iets doen, nee. dames en heren. Ja, wij audities houden, Ja. hè, treien jullie dus al. En letten nog een keer, omdat er van de eerste ploeg toch meestal afvoelen door corona. En het wie eigenlijk vrij simpel. Wij maken een muziektheatervoorstelling met een groep mannen die talent hebben op dat gebied. En de ingrediënten zijn zang en percussie. En dan hoest verder nog geen verhaallijn te hebben om daarvoor mensen te krijgen. En we hebben uiteindelijk wel 44 maanden op auditie gewoon in totaal. Ja, we hier ik wel een hele mooie promotievideo voor de audities maken. Dat spruts meestal heel erg om. Dat werd een protte deelt op Facebook. En daarmee hebben we wel een beetje de toondeel zetten van wat we wonen. En dan komt toch wat in dat stoere. Hè, was toch dus voorstellingverkeerpje. Nou, ik wel een stoere vaststelling. Ja, het weer uiteindelijk. Ja, dingen slaan. Ja, maar toch de kwetsbaarheid ziet er ik heel bot in. En dat weer als je in een promotievideo. Je verkeert je toch. Meestal tegen we gaan naar de Chippendales of zo. Nou ja, dat is natuurlijk net zo. Maar je moet meestal komen oorhelen om te komen. En dat wie ik al van die audities. En de vaststelling zelf, ja, die ziet natuurlijk heel protte balans in tussen dat wat stoerdere, maar ik het kwetsbare. Hoe mannelijkheid. Het thema wie je mannelijkheid. In al zijn facetten. Ja, en ik daarbij hield Kill Your Darlings. We hebben natuurlijk heel veel ideeën. En dat willen uiteindelijk nog een scènes. En zo ontstiert dat. Ja. Nou ja, het een mooi statement wordt nu uiteindelijk. Ja. Er komt geen vervolg op. Nou, net specifiek een vervolg op Broest. Nee, want dat weer wel een beetje wat heel soort mensen in het publiek hebben. Het werd heel goed ontvangen. Mensen waren echt erg enthousiast. En ik ga een protte meisje wel horen die night die bij me kwamen van, ik sta iets voor vrouwen aan of komt er een vervolg? En eerst dacht ik wel van, het kan wel. We kunnen dit misschien ook wel professioneel uitbrengen. Dan misschien maar meestal het is een groep, maar weet ik vallen onvuld maar professionals. Maar ja, toen dacht ik van dan doe ik eigenlijk hetzelfde. Alleen nog krek op een oren manier. Ja, dat wil ik niet. Nee. Dus ik weet net wat er nou komt. Maar er komt vast weer iets ooit. Je waren verder op praten. Eerst, we hebben wat muziek draaien. Jongens in het koor best heel wat met zang bezig. En toen kwam ze mij Don't Give Up. Ja. En ik denk, dit past wel heel erg bij de koor. Nee, En ja, jongen. klopt. En Ja, ik dacht, ik ben het gewoon in stand verplicht om iets a cappella, een koor, noem maar. Het is een fantastisch koor. ja, nee, ik uit associeer het. Denemarken. Ik snap Ja. wel dat alleen dat je mij. Ja. Dit is echt die smaak. Ja, soms vind ik dit heel mooi. Soms draai ik de Prodigy, maar soms draai ik dit. This proud land we grew up strong. We were wanted all along. I was taught to fight, taught to win. I never thought I could fail. Don't Give Up. Prachtig mooi koormuziek. Zo neem ik het maar even. Nou ja, vocalgroep mag ik eigenlijk zeggen. Hè? Ja, dit is een vocal group. Vocal Leuk. group, Ja. Net heel toevallig dat het echt uit Denemarken komt. Dit, hè? Nee, klopt. Zij kijkt onder de plaat. Er komt pro goede vocalgroepen wel uit Denemarken mee. Hij ze daar een sterke koorcultuur, vocalgroepcultuur. Ja, er is een hele sterke koorcultuur, zangcultuur, zeg maar. Samen jongen. Ja, klopt. Er staat er ook een hele goede opleiding. Een conservatoria, zeg maar, werken. Best wel een soort Nederlandse dirigenten naar Tagien. Uw eigen dirigent, Akke Bosma van Jonge, die had dat ik dien. Ja, die had ik gewoon een periode lang is op een Delwest om haar opleiding daar te doen. Ja, en dan merk ze gewoon wat erbij komt.
en dat jest nou in die plaat. Ik hier dat eigenlijk van tevoren zeggen, wel, maar wie ik vergeten. Deze muziek is hartstikke interessant. Er wordt van een oorspronkelijk veske, Don't Give Up, wordt een arrangement maken, een koorarrangement. Nou, en een koor bestaat uit verschillende partijen. Meestal is het sopranen, alten, tenoren en bassen. Maar zo'n groep als dit, wat best wel bestaat uit een hele protte professionele zangers, vocal line is deze groep. Ja, die bestaat uit wel, ik denk wel 8 partijen. En dat zit heel vernuftig in elkaar, die arrangementen. En als het dus heel goed naar zo'n opname luistert, maar een koptelefoon. Eigenlijk zou ik zeggen met koptelefoon. Eigenlijk maar koptelefoon op. Dat is echt, dat is net specifiek naar de lied luistert. Want dat doen we vaak, hè. We luisteren naar de liedzang. Maar wat er al onder zit, dat is hartstikke interessant. Dat is zo mooi en heel knap maken en uitvierd. Nou, en daar ben ze in Denemarken, in heel Scandinavië eigenlijk, maar vooral Denemarken, ja, rennen ze wel wat voor op us. Kunnen we wat van leren. Ja, nou ja, zeker. Wat in de planning hast, wat u zei, ik ben helemaal in de fase bezig van nadenken. Ja. Wat wil ik? Ja. Het maakt iets artistiekerigs. Ja, nou ja, artistiekerigs. Ontwikkelen. Ik heb krek even wat minder tijd achter de rug. Het is natuurlijk, ja, mijn huid vorig jaar overleden. En we hadden natuurlijk broest hongen. Eerst weer uitsteld en toen alsnog makken. Ja, dat wint processen die het best wel pittig binnen. En dan gebeuren er oren dingen in het leven. En werd toch het soms bij mij wel explodeert in mijn holle. Het wie wel even genoeg dus. En het wie even genoeg. Dus ik had weer een simmerhorn waarin ik echt even waarom moest, niks. En waarin ik weer bezig betocht al veel, wat wil ik nou eigenlijk en wat inspireert mij. En ik ben erachter gekomen dat die vraag best wel heel essentieel wie van wat inspireert mij. Ja, dat is toch echt wel muziek maken, creëren, artistieke dingen, theatrale dingen. Ja, dat is wat ik wil. En ik ben van plan om daar dus elke dag tijd voor te nemen. Bijvoorbeeld teksten schrijven voor veskes. Maar ik een boek allemaal. Ze werken al heel, dat heb ik al heel schreeuwen. Een roman heb ik nog nooit maar ik ben gewoon begonnen. En ik dacht, leuk verhaal. Waarom net? En ik heb geen idee of het ooit wat wordt. Of het oorkomt. in die nek te Nee, en ik weet helemaal niet of het kwaliteit had. Maar ik vind het wel heel leuk om te doen. Als schreeuwt, waar schreeuwt dan in? Nederlands, Fries? Dit schreeuw ik in het Nederlands. Maar leerteksten, het hangt er een beetje van welke doel. Maar bij volk zongen we natuurlijk alles in het Fries. Ja. Dus dat, en bij de Dronkers en Alinda is het, ken het Nederlands, Engels, Fries. Ja, maar daardoor, wat ik al zei, wat covers werken. Ja, of precies. Of Ik dat, ja. Eigenlijk best wel vrijtalig. Ja, dan wel, ja. Dus, en ik word maar het niet meer daarvoor. Een lekker jongen, maar meesten die het leuk vinden, lekker muziek maatje. Ja, want volk, jongen, je gewoon trouw Ja, natuurlijk. klopt. Ja. Dus, Drukte genoeg. Ja. Qua projecten, nou, dat ligt in de pan te sudderen. Ja, we wisten, er zit wel van alles dat is een leuk onderwerp. Het is, misschien herkent dat ik wel. Er is toe strikt, dat is juist iets, dat is wel. Ja, daar zoek ik eigenlijk wel een theatervoorstelling om mij te kennen. Er is genoeg inspiratie en ik heb inmiddels wel merken dat hoe meer ik het loslid, hoe meer het op me aankomt en hoe beter het zich ontwikkelt. Dus ja, het nemen en heerlijk. Ik liet het lekker bruisen en er borrelt van alles. Dus, Als Safia weer is, jouw Sparangeel. Ja. Meer is welkom. We draaien nog hier een noemerstuk met misschien Sisse in dit geval. Carl Jenkins. Het album heet de Concerto's. Volgens mij vanwege zijn 74-jarige leeftijd. Jubileum, kan ik me haast net voorstellen trouwens. Allegretto, waarom dit stuk? Omdat het heel mooi is. Gewoon mooi. Ja. Lea? Ja. Het is gewoon heel, heel, heel mooi. Dan verklap ik er verder net oer. Je maakt maar lekker harkje. Ik bedank jij, Alinda Tolsma. Graag. Leuk dat je er wierst. Tot de volgende keer. En dan komt vast maar iets. Dus daar zit ik net in. Dank u wel. Leuk bezig. Dank je.